Dames. Ja, hoor je. Gewoon niks te vertellen. Ja, we gaan gewoon los. Ja. Oké, maar wat is jullie grootste verslaving? De muziek of de dames? Man, je stelt moeilijke vragen, man. Beide. Allebei, ja, allebei. We maken muziek voor de dames. Ja. Oké, en zeg maar wat inspireert jullie aan die dames of gewoon de natuur? Als jullie bij zijn, die schrijven dingen of zo. Wat inspireert jullie om gewoon die tekst te schrijven? Vaak zijn het ook gebeurtenissen of zo, weet je. Gewoon van alles. Ja, noem maar gebeurtenissen, het is zo erg inspirerend. Dus op een gegeven moment dacht, daar moet ik een track over schrijven. Ja, ik heb gewoon een paar vrienden die als je naar een feest gaat, willen is voor alles gratis. Daarom, ik heb een song, ik heb een track gemaakt. Ja, parasieten. Ja, inderdaad. Ik ben er nog optreden. Ik wil eerst gaan te lijken. Ja, dus drinken, alles. Wat ik me over optredens voor bedoel, want we gaan gewoon, er zijn veel mensen in de optredens gaan. En dan vraag ik me af, wat is jullie meest teleurstellend optreden die jullie ooit hebben gezien? En waarom? Meegemaakt bedoel je? Meegemaakt, ja. Dus ja, ik denk, ik weet niet wat jullie denken, maar ik denk